They were shooting just on the civilians. In het noorden van Ethiopië wordt gevochten, gemoord, geplunderd en verkracht. Mensen lijden honger. Miljoenen vluchten weg. En er is ook hier echt helemaal niks meer. En toch is de kans groot dat je hier amper of misschien wel nooit van hebt gehoord. Het gebied is moeilijk toegankelijk. Of je nou een journalist bent of voedsel komt brengen. Na 6 maanden wachten krijg ik eindelijk toestemming en mag ik samen met mijn cameraman Sven Torvin naar deze verborgen oorlog. Maar hoe ver gaan we komen? Wat mogen we zien? So is there fighting up there? What's going on there? We gaan vandaag proberen vanuit de grootste stad in Tigray, Mechelen, meer naar het noorden te rijden. Die weg zit eigenlijk al de hele week dicht. Er komen geen hulpverleners door, maar ook geen journalisten. Dat zou zijn voor onze eigen veiligheid. Maar wij willen graag weten wat daar gebeurt in het noorden. Er zijn geruchten van gevechten. En we hopen vandaag dat we de wegsversperringen van de soldaten doorkomen en dat ze ons niet tegenhouden. Ik ben in Tigray, in het noorden van Ethiopië, en het is hier dus oorlog. Het Ethiopische leger vecht samen met het leger van Eritrea en milities uit de naburige regio Amhara sinds november tegen rebellen. Daar vertel ik je straks meer over. Maar mijn reis begint hier in Mekelle, de hoofdstad van Tigray. Overal zie ik de littekens van de oorlog, letterlijk. Zoals op de kinderafdeling van dit ziekenhuis. So she was hit, the bullet goes on the right and it came out on the left. So she has lost both her vision. And we asked them, I know this patient, and it was the Eritrean troops who shot it. So why? Is that an accident? Or It's why okay. are they targeting kids? نمنتاي عتوكي سموق عما. So the Eritrean troops, they were shooting just on the civilians and rampant, and when she ran, they shot her and she was injured and lost her vision. This is not an isolated incident in Sambre, it's all over Tigray. Most of the victims, adults as well as children, when they come, when we ask them, they told us we did nothing, we are sitting in our house. They come and shoot. Maar geweld is niet de enige bedreiging voor de bewoners van Tigray. Door de oorlog is er nauwelijks nog eten. De VN waarschuwde afgelopen week voor een dreigende hongersnood in het gebied. When they came initially, that was 8 kilo, 2-year-old, that's 8 kg. What we expect by the standard is 10 kg for 1-year-old. The mother couldn't give him food because? When the Eritrean troops came, we fled our home, we went to the mountains and there was nothing there to feed. Alle slachtoffers hier komen van het platteland. Daar willen we dus gaan kijken. Hoe noordelijker van de stad we rijden, hoe meer soldaten we zien. Daar worden we al snel gestopt. De camera, die stoppen we even weg. We staan nu bij een wegversperring met heel veel Ethiopische soldaten. So is there fighting up there? What's going on there? He's saying that there is no war, but you just see a lot of TPLF military walking around. Ja, ver zijn we dus niet gekomen. We zijn al bij het tweede checkpoint teruggestuurd door het Ethiopisch leger. De commandant daar zegt van, we kunnen jullie niet doorlaten omdat het te gevaarlijk voor jullie is. Er zijn rebellen van de TPLF en die ontvoeren jullie misschien. Maar hij zegt, er is geen oorlog verder. Terwijl als je naar de Tigrayers luistert, dan krijg je dus een heel andere kant van het verhaal. En die zeggen, jullie journalisten mogen er niet door. Juist omdat er wel oorlog is en dat er burgerslachtoffers vallen. En dat mogen jullie niet zien. Deze tank die ligt hier al even. Maar als je hier spreekt met de mensen die nog in de dorpen zijn achtergebleven, dan is er nog steeds de angst dat het conflict ook hier weer terugkomt. En ze zijn vooral bang voor Eritrese soldaten, die vechten mee aan Ethiopische zijde. En vooral die soldaten die worden beschuldigd van plunderingen, verkrachtingen en burgerslachtoffers. Maar eerst, Eritreërs, rebellen, het leger van Ethiopië. Wat is er nou aan de hand? Daarvoor gaan we terug naar 1991. De TPLF, het Tigrayan People's Liberation Front, komt aan de macht in Ethiopië en regeert met ijzeren vuist. Tot in 2018 deze man premier wordt, Abiy Ahmed. Hij wint in 2019 de Nobelprijs voor de Vrede, mede omdat hij vrede sluit met buurland Eritrea, waar al 20 jaar oorlog mee is.
Onder hem neemt de invloed van de TPLF af. Ze trekken zich terug in Tigray. De spanningen lopen op als Abiy in september 2020 landelijke verkiezingen uitstelt wegens corona en de TPLF zijn eigen ding doet en de verkiezingen in Tigray wel gewoon door laat gaan. Het escaleert een paar maanden later als TPLF-milities een grote legerbasis van het Ethiopische leger aanvallen in Tigray. De Ethiopische regering begint een offensief en doet Tigray helemaal op slot. Geen toegang, geen telefoon, geen internet. Ze krijgen steun van het leger van Eritrea en milities uit een buurregio. Het moet een korte militaire operatie worden, maar inmiddels zijn we ruim een half jaar verder. Er zijn berichten van groepsverkrachtingen, executies en plunderingen door alle partijen. De VN vreest dat er oorlogsmisdaden zijn gepleegd. We horen dat de weg naar het westen wel open is en we komen inderdaad minder soldaten tegen. Hier zijn de dorpen waar we doorheen rijden macaber stil. Bijna iedereen is vertrokken. Bij een boom treffen we een handjevol mensen. Hello. Salam, salam. Where is everybody? It's empty here. ሰብ በቃ ተደሃይሉ ይፈሪ ዳይ ሞቱለ ማ ተደሃይሉ በቃ ዝሞተውነ ተደሃደውነ መጽዩ ጸላይ መጽዩ ሰብ በቃ ተደሃይሉ ከቢድ ብረና ተተኮሰ በቃ ገንዘውና ተሐረዳ ታሊ የለ ከፍቲ ተደሃይሉ ምለጠለው ዝጸሐለ እንወተለ The Ethiopian soldiers or? من يقتلهم إثيوبيا مكلكة يوم إثيوبيا both of them Ethiopian military and Eritrean military هاي كيودا بودي قني بالو أنا أو ذو تري لخا توتني عدي قادو كعودة عمت خذنا خلتمعت ثلاث سمعتين عارف عنه De mensen hier in het dorp zeggen dat toen zij hier terugkwamen, dat ze hier het lichaam vonden van hun lokale priester, dood. En dat ze hem toen hier begraven hebben onder deze takken. En zij zeggen allemaal dat was het Eritrese leger dat het heeft gedaan. Die zouden ook hier deze woonhuizen hebben ingepikt. En er is ook hier echt helemaal niks meer, geen matras. Alle bezittingen van de mensen die hier ooit woonden, die zijn meegenomen. We bereiken het bergstadje Abiy Adi. Ook hier zien we sporen van oorlog en ontwrichting. In het geplunderde lokale ziekenhuis ontmoeten we een ontgoochelde directeur. Here there was one microscope for TB examination. Okay, dark field microscope. They took it, every device. Everything. Yeah, every device, every medical equipment, every supply, every stationary registration books. Nothing is left. I feel so sad because it was life-saving before. So many neonates and mothers were served by this medical equipment, but now because of this we cannot serve. So it's a tragedy for us. So the Eritrean troops, where did they take all this stuff? Think home to their country. Including our 2 ambulances, they took them. Everybody has fear of security and safety because the troops are around in our area. So they're still fighting not far from here? Not far from, around 10, 15, 20 kilometers. So full of fear. Hier eindigt onze reis. Er wordt ons afgeraden om nog verder te gaan, omdat er verderop gevochten zou worden. Dat deel van de oorlog blijft voor ons dus nu verborgen. Maar als je hier staat, dan besef je ook wel dat dit misschien nog wel eens heel lang kan gaan duren. In die bergen zijn genoeg plekken waar de rebellen zich kunnen verstoppen, en een langdurige guerrillaoorlog kunnen voeren. Vergeet je niet te abonneren op ons kanaal voor meer van dit soort verhalen.